We zullen even kijken naar een paar hele mooie scènes die jij graag wil laten zien. Ja. De eerste gaat, we laten de scène zien en dan moet je uitleggen, want je moet ook een beetje mazzel hebben als je dit werk doet. En deze gaat over de slechtvalk. Ja, dat was met deze camera. Waar had je die camera geconfronteerd? Ik had hier, hier zit hij op een paal. Ja, yes. En hier ligt hij bij een prooi. Het is zo, bij die paal bijvoorbeeld, ik weet dan dat hij altijd tegen de wind in landt. Dus ik gok niet zomaar een richting, ik gok tegen de wind in. Ja. En ik had die camera ook daar wat beplakt met veren. Dat is een beetje camouflage. En dat is in beide gevallen, ze hebben een stukje making-of ook als het goed is. Maar is dit een gewone GoPro? Ja, het is gewoon een GoPro. En als je veren opplakt, is het nog steeds een GoPro. Alleen, dan lijkt hij op een duif. Tenminste, dat vonden deze valken. Dus hier, eerst één valk. Ik had ze overdag op die tak zien zitten, dus de dag ervoor. Dus ik dacht, ja, cameraatje plaatsen en hopen. Want ze moeten er 30 centimeter voor staan. Anders is het te ver weg. Een meter is te ver. Nou, deze twee die staan daar te klooien. Wow. Kijk, en dan komt hij in één keer zo in beeld. En je ziet de schaduw van de GoPro al. Daar zit je ook nog mee. Hoe plaats ik hem? De zon draait ook. Ja, en dan ziet hij mijn veren en dan denkt hij, slopen dat ding. Bam, vol erop. Oh. Hoe zit hij op je camera? Ja, nou staat hij op mijn camera. Je ziet alleen de schaduw. Hij probeert op te... En je ziet hem gewoon plukken. Kijk, hij plukt de veren eraf. En, ja, krassen op de lens. Ik bedoel, einde verhaal. Dus, maar is dit dikke vette mazzel als zo gebeurt? Of heb je het helemaal uitgekiend? Ja, dit heb ik wel bedacht in die zin. Ik zit er al een dag ervoor op de duin te kijken. Ze zitten op 3 kilometer. Ik zit de hele dag te kijken, wat doen ze, wat doen ze. Elke keer naar die tak. Plus, ze zitten graag op volgendje. Dus alle andere takken die er lagen, heb ik weggehaald. Ik heb best een uur lang als een vuilnisman alles opgeruimd. Ja, en dan gok je op jouw tak. En draait het ding 7 uren. Het moet ook in 7 uur gebeuren. Ja, de volgende scène, de zeehonden. Ja, zeehonden is natuurlijk fantastisch. Dit is een... stuk uit de film. Ja, wat gaat er gebeuren? Of gaan we het gewoon zien? Vertel. Ja, we gaan het zeker zien. Ik moet zeggen, dit geluid wat hieronder is gemonteerd... Olivier Nijs heeft dat opgenomen. Dit komt alleen over in de bioscoop. Het klappen van die man. En hij gaat nu naar die pup toe. Die pup ligt op zijn lijn. En hij gooit hem weg. Oh nee. Ja, ik zat daar in die houding zoals op die stoel die daar in dat wat wegzakt. En dan zie je in een ooghoek die man. En die pup ligt eigenlijk op een lijn waar die man langs wil. En dan moet je op dat moment direct zelf inschatten wat gaat gebeuren. Nou, ik had zoiets van, dit gaat gewoon niet goed komen. Ik ga dat filmen en ik zie wel. En, maar het gebeurde ook binnen die 30 seconden. Dus het was gewoon erop zetten, handmatig scherp stellen. We stellen alles handmatig scherp. Iedereen vraagt zich thuis nu af, overleeft hij het, hè? Dat weet je. Ja, maar ja, daar hebben we de bioscoopfilm voor. Dus, Klimhengertje. Maar iedereen denkt dat het een zeehond is. Ze ziet er prachtig en lief uit. Is, nee, maar dat is... Op je schip zwemmen, echt, dat vind ik zo leuk. Maar het zijn helemaal geen leuke beesten. Nee, en dit is een jager. Als je hand overboord steekt, dan moet je 80 tetanusinjecties halen. Oh, ja. Want ze zitten vol met ellende bacteriën. Kijk, ze zien er prachtig uit. Dit is grijze zeehond, hè? En die mannen wegen 350 kilo. Ja. Als je daarvoor ligt te filmen, dan realiseer je ook van... ja, als hij nu iets wil, ben ik weg. Ik kan niks. Ik zit ook nog in zo'n overlevingspak. Ik ben totaal niet flexibel. En meestal lig ik in de, ik noem het de verstappenhouding... lig alsof ik op gaspedaal trap. Ja. En ik zit gewoon in een kolonie. Hier is ook samen met Melgert. Wij zitten daar gewoon. En alles gebeurt gewoon voor je. En als je daar 10 uur zit, word je onderdeel van. Ja. Ik voel me geen zeehond, maar zij zien mij wel zo. En ja, en dan zit je erin en dan gebeurt het gewoon. Je bent zo